De meest voorkomende vlek tijdens de feestdagen is de beruchte rode wijnvlek. Op internet staan tientallen voorbeelden hoe je deze vlek het beste kan verwijderen. Met zout direct op de vlek. Nou, je kan strooien wat je wil, maar het zal niet echt verdwijnen. Witte wijn op de rode vlek. De vlek zal wel wat lichter worden, maar een echt fantastisch resultaat geeft het niet. Ik zal nu bewijzen dat er maar één methode is die het meest effectief is, en dat is het gebruik van een oxyproduct. Oxy is gewoon zuurstofbleekmiddel. Een schootje van een oxyproduct in een emmer met warm water. De enorme vlek erin. En laat maar een poosje, het hoeft niet eens zo lang, staan. Na 1 minuut, en misschien zelfs eerder, is de vlek helemaal weg. Gebruik een oxyproduct niet op wol. Dit is het andere resultaat. En dit is het resultaat met dat rare, vieze, smerige zout.